Theater De Regentes krijgt geen subsidie meer. Dat heeft de gemeente Den Haag bekendgemaakt. Ook het Korenhuis wordt getroffen door de bezuinigingen op de culturele subsidies. Het kunstcentrum krijgt minder geld en moet gaan samenwerken met Culturalis. Het Nederlands Danstheater en het Nationale Toneel behouden wel hun subsidie. De vrouw die woensdagmiddag ernstig gewond raakte bij een verkeersongeluk op de N209 ligt nog steeds in het ziekenhuis. Haar toestand is kritiek. De Reeuwijkse kwam op de Nieuwe Hoefweg met haar auto frontaal in botsing met een vrachtwagen. Het ongeluk gebeurde in de richting van Alphen aan de Rijn. Bij het hoofdkantoor van Shell in Den Haag zijn donderdagochtend 23 actievoerders van Greenpeace opgepakt. Ze voerden actie tegen olieboringen in het Noordpoolgebied. Greenpeace wilde een muur bouwen van ijsblokken die met nepolie waren gevuld, maar dat lukte maar voor een deel. Basisscholen in onze regio zitten mogelijk op de eerste dag van het volgende schooljaar met halfvolle klassen. Dit jaar valt het begin van het schooljaar namelijk samen met het suikerfeest. Moslimkinderen hebben recht op een vrije dag om het feest te vieren. Veel scholen kiezen voor een studiedag op deze eerste maandag en geven alle kinderen vrij.